In het teken van NL Doet binnen ze sneurt mooi drok onder bak in Kolm. De vroege columns die mij een tal vrijwilligers kleer om alle zwerfafval in en rondom het wetter op te roemen. Iets wat van vrijwilliger Harry Huizinga tegenwichtig is. Ja, ik ben al hier een belutsen met deze mooie vogelwachtkolom. En ja, we houden van veld, we houden van vogels, we houden van visjes en alles eromheen. Dus we vinden het belangrijk dat alles kimbloot. En ja, daarom is het best om nou alles op te raden, zeg maar. Zodat de vogels straks ook weer mooi brieren kunnen in de rijkragen en skin om jou. Dus dat vind ik belangrijk. In duo's gingen de vrijwilligers toch heel kalm op een paad. Er gingen ze mij boten het bed erop dat ze een soort afval vonden. Nou, dat varieert heel bot. Hè? De blikjes, en hopelijk wordt het nou wat minder met het statiegeld. Piepschoen, plastic. Maar het gaat ook wel tot complete autobahn. En ja, het kan net zo raar bedenken. Ik bij de Leppersclub in Boedenpas stutsen vrijwilligers de hand uit de mouwen om de nieuwe schoons en kleer te krijgen van het seizoen. En die help is nevens bestuurslid de Lutger de Jong zeker wel nodig. Nou, we moeten wel even. Sasjenkisten, alles moet nog vlak maken worden. Steven Jan is nog bezig met de pjel om hecht aan te zagen. En dan hopen we dat we de eerste week april dat we dan de montage kunnen doen van de sconsen, de constructie erop. Siets en Hans zijn de 2 leden van de club en zetten harren op hun vrije sneur graag vrijwillig in om hun steentje bij te dragen. We ben je wat naar het oproemen. Sconsen, een klein meidje. Nice seizoen, ik krijg nee sconsen. Daar hadden we nog een, dus... we willen ook wel graag van zijn verspringen, dus alles machinaal wat de machinaal een beetje doorgaan, dan veel handen maken licht werk, dus zo wat.